De ontdekking kwam aan het licht bij het onderzoek dat dien wordt vanwege de onlis van de heek om Ljout. Er binnen onder andere sporen van waterputten. Hier voor mijn neus zit hier een hele grote en daar zit er tegenaan zit er nog eentje. En we hebben daar verderop zit ook nog een hele grote. En verder hebben we nog wat daar hebben we nog wat kleinere waterputten gevonden. De vindsten jou een oorbeeld van het leven in Friesland aan het begin van de hiertelling. Het zet de archeologen voor raadsels. Ja, tot nu toe hebben we wel heel veel gevonden. De mensen die waren hier intensief aan de gang, maar een terp hebben we nu niet gevonden tot nu toe. En dus moet er meer onderzoek dienen worden. Zo zullen in omkrieten nog zocht worden naar een mogelijke terp die de mensen op winnen. Helder is dat de Friezen meer koen in het landschap als jij er tocht waar. Want het wie een gebied dat oerstreme koet door de Middelzee. En dan zouden alle waterputten net de broeken wezen. Daar moeten ze een oplossing voor bedacht hebben. Misschien waren dat toch plaatselijke dijkjes eromheen. Misschien waren de landschappelijke omstandigheden nog veel beter dan we dachten. Misschien zaten ze hier alleen in de zomer. Al dat soort dingen, we weten het nu nog niet. Maar het zet natuurlijk wel ons vizier op nieuwe sites die we dan met nieuwe vragen kunnen bestoken. Joert weer op locatie een Iependaai. Alle vindsten konden besjoen worden. Dit is een hondenschedel. Die is compleet nog met de onderkaken. En dus alles zit in een behoorlijk natte kleilaag. Dus het is allemaal heel goed bewaard gebleven. Alle tanden zitten er nog in. Het lijkt haast alsof hij gisteren dood is gegaan, bij wijze van spreken. Wanneer is hij dood gegaan? Het is allemaal van begin de jaartelling, dus allemaal late ijzertijd. Dit is een soort van kraaienpoot. Het werd gebruikt voor dobbelen waarschijnlijk. En voor dobbelen hebben we wel meer voorbeelden van. Dit is een speelschijfje. Daar hebben we echt tientallen van gevonden. Er werd van oud aardewerk. En het oude aardewerk, als het stuk viel, dan gebruikten ze het aardewerk om wat bij te polijsten aan de randen. En het werd dan hergebruikt voor een spelletje. Het onderzoek gaat de komende tijd nog trouw.